ja, Brabantse nachten zijn lang. Brabantse nachten zijn lang. Ze komen wat langzaam op gang. Brabantse! Hey! Wacht je! Nou, Hé, dat is pas een taxi, hè? wat is dit nou Stap je voor maar in, shit? broodje. Ik kom erop. Hé, dat is pas een praalwagen, hè? Maar dit heb ik altijd gewild op een echte prinsenwagen. Speciale taxi-storkje voor jou. Ik vind het fantastisch, Bart. Nou, lekker. Alaaf moest ze doen, alaaf. Alaaf, dan zak met de boek vanaf. Dit is Bart Storke uit Limburg. En dit is de Brabantse Christel de Laat. En wij nemen jullie samen mee in de aanloop naar het feest der feesten. En wij gaan dus samen op stap voor de voorbereidingen van carnaval. Precies dat. En dan kom ik naar Brabant, dan kom je af en toe naar Limburg. Kijk En gezellig. dit is trouwens wel vastelovend, hè? Begint dat gezegd nou al? Pak de vlag. Hier zat die vrouw. Oké, kom op, we gaan. Maar Bart, waar zijn we? Ja, we zitten in Jaarbek, of Jorbik zeggen ze. Het is vlak bij de Duitse grens en hier, Christel, is de eerste optocht van het jaar. We gaan naar een optocht. Ja, we gaan naar een optocht. Oh, maar ik hou van optocht. En daar zijn wij in Brabant goed in, Ja, hè? top wel, ja. Ken jij Boemeldonk? Nee, wat is dat? Prinsenbeek, een van de prachtigste optochten. Hé, wat denk je van de lichtjesoptocht in Standaard buiten? Prachtig! En nou vraag jij mij af, waarom neem ik jou daar niet mee naartoe? Ja. Natuurlijk, dat gaat niet, want die hebben pas de optocht als wij klaar zijn met draaien. Oh ja. Dus dat gaat Maar niet. nu hebben we wel tijd. Kijk, er staan de mensen langs de kant. Hey! Hoi! Maar is dit nou speciaal voor ons opgetuigd? Nee, dat denk ik niet. Maar er zijn al mensen. Hey! Alaaf. Hé, en nu we hier zo door het dorp karren, Bart, valt me wel op dat wij op de innigste carnavalswagen staan die ik zie. Ja, nu is het 6. Ik zie wel een enkele vlag van de appelkitjes en de eerste nieuwsgierige dorpelingen, maar deelnummers? Hoor maar. Nou, dan gaan we ze toch gewoon opzoeken. Nou, ik hoop wel dat we iemand tegenkomen, Bart. Er is eigenlijk niks te doen in het dorp. Het is ongelooflijk. Hé, kijk hier. Zo'n auto had Kees vroeger. Kijk, maar daar zit die man. Kom eens Oh. kijken. Ja, maar kunt er niet zomaar binnenlopen, dat Bart? is Jorbek. Kijk, ze weer achterop. Hallo, volk. Ik ben Rob, hoi. Hoi, Rob. Christel. Wat hebben ze kleine ogen, joh. Wat hebben ze gedaan gisteren? Prinsenreceptie gisteravond. Ja. Oh, wel gezellig. Ja, wel een heel leuk feestje. Wat ben je aan het doen, jongen? Ja, het is de laatste loodjes voor de optocht. Waar is jouw Oké. thema? Jouw wagenthema? Mijn praalwagen is de oude grenspool van Jorbik, op de grens bij Jorbik. Is het een echte Dat is de grenspool? echte grenspool, ja. Wie komt zich tegenover de grondjes zoemen of wat? Nee. John Freins hier tegenover Ja. met Erpel. Ja, zeg maar, zonvrede, namen en een kruknummer. Ja. De zoot gaat los, hij hing half over de straat. Dus Ja. ik denk, dit is een gevaarlijke situatie. Ik moet ingrijpen. Dus ik heb hem metgenomen. Mhm. Maar hij was een beetje oud en shabbetig. Dus Je hebt hem gered? Ik heb hem gered. Je hebt hem gered. Dat is het. De goede daad gedaan. Ja, ja. Maar ook gans gerestaureerd. Of En niet? nu is er gerestaureerd. Nu beurtjes erop gemaakt. Geweldig, het Pruisjes, dat is Duitsland. Dus hè. als je het Pruisjes opgeeft. Dat is Duitsland. Ja, het Pruisjes is Duitsland. Wat geeft ze doen? Wat is die verhaal daar? Nou ja, ik heb zo gehad, de grenzen moeten hersteld worden. Of in ieder geval de grenspeul, vind ik dan. Ja. En ik heb me een douanepakje geregeld. Dutch pack. Nee, een Nederlands pak. Oh. Ja, Duitsers zijn makkelijker aan te komen, moet ik wel zeggen. Maar die hele meer. Maar nee, patch heb ik. En ik wil eigenlijk nog, maar ja, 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 wat Duits- willen we het nog? Duits- de Duitse vlag ook nog maken. Maar als ik zie wat ik in zeik heb gehad om dit te maken. Ik zou het zo laten. Ja, Ik denk, zou het zo ja. laten. Maar hoe gaat hem vervoeren? Waar is jouw praalwagen? Ja, dat betonnen voetje dat gaat dadelijk daar In de op nummer. in de nummer. Rob, maar dat is jouw Dat is mijn praalwagen. praalwagen. Kijk, er is vorig jaar ook een praalwagen van Men gemaakt. Met Men er bovenop. Dat ziet er in Brabant toch net iets anders uit. Jij bent ook een grote mevrouw eigenlijk, hè? Goeiedag, schotel. Ik wist dat jij een grote kop had. Ik ben Christel de Laat en ik mag jullie vanmiddag meenemen op een prachtige tocht door de Haaikant. Maar als ik het goed begrijp, kunnen we dadelijk 20 deelnemers hebben, maar het kunnen er ook maar 3 staan. Ja.
En daarvoor heb jij Wendy hier naartoe laten rijden. Lukt ook. Dat Helemaal kan. vanuit Brabant. Maar het is al gauw 3, hè. Prinsenwagen, ik en de harmonie van Vaas. Dus dan zijn we er al met 3. Oh. Mooi. 3 hebben we. Helemaal goed. En Jan deed met, hè. Nou, dan gaan we ook nog even naar Jan. Houdoe. Hoi, hoi. Rob, waar woont Jan? Jan, rechts, links. Ja. Rechts, links. Maar er zitten er 3 met een bropper. 1 voorop, 1 achterop, wie zit in het midden? Rob. Nou, hier staat hij, de wagen. Dat is de kar, ja, dat is de kar. Waar was Jan nou? Ik weet niet, hij moest even wat pakken volgens mij. Oké. Ja, ik Dan moest even kan ik humper al. de zwangere dames pakken, Oh, want die komen hier erop. Even kijken. die heb ik zelf. Ja, doe je. Schroefje. Een pootje. En wat is het verhaal dan, Jan? Het verhaal is, mijn vrouw is hoogzwanger. Oh. Is jouw vrouw hoogzwanger? Ja, dat zijn ze. Oh. En, dus dan is het de bedoeling dat ik dadelijk in de optocht de Ah. dames... Hoogzwanger, snap je? Heel hoogzwanger. Heel hoogzwanger. Heel hoogzwanger. En dan gaan ze weer terug. Geweldig. Maakte dit nou ieder jaar opnieuw, die wagen? Nou, de onderstel heb ik klaar. Hè? Maar ik kijk ook wel eens in een woordenboek. Hè? Zoals een jaar had ik helemaal niks. En ik heb een woordenboek gepakt, begon bij de A, eindigde met B, blikvanger. Kijk. Had ik een conserveblik op een wip en dan trapte ik erop en dan ving ik De blik op. De blik op. de blikvanger. Het idee hoeft maar heel simpel te zijn. Ja, het eigenlijk. hoeft eigenlijk heel simpel te zijn. Hé, maar Jan, dit is maar een mini-optocht. Hè. Dit is de eerste, maar ook een van de Ja. kleinste optochten. Ja, Hè. maar dat is niet alleen van Jabeek, want Bingelrade, hè, daar Mogen zijn ook ook meedoen. mensen die meelopen. Ja, dus en misschien Makelbeek, misschien nog wat van Schinveld. Ja, je moet natuurlijk wel oppassen dat er niet te veel mensen mee gaan lopen. Want er zijn inderdaad meer mensen op het parcours dan dat er staan te kijken. Ja, Daar moet je natuurlijk voor oppassen. daar moet je voor oppassen. Ja, daar moet je voor oppassen. Dat zou wel Ja, grappig zijn. Dat is echt heel grappig. Ja, nee, maar het zou grappig zijn dat er zoveel lopen snap dat ze het zelf niet meer kunnen zien. Bart. Hey, bedankt hè, Jan. Kom, we gaan door. Succes, wij zien jou Maak er straks een bij de lunch van. optocht. Moeten we nog even helpen om naar de stroop te... Nee, dat lukt wel. Dat lukt wel. loopt, Allee, succes. Houdoe! Oké, hoi. Oké, we zitten dus tot nu toe met 3 deelnemers hier in Jorbeke. Een gehuurde prinsenwagen uit Bingelro, Jan en zijn hoogzwangere vrouw en Rob. Al moet hij Rob nog even flink doorwerken om de start te halen. Ja, maar Bartje, ik zie hier nu toch wel het een en ander gebeuren hoor. Dit kan nog wel eens maar worden. Maar wat verwachten nou van vandaag? Hoeveel deelnemers denkt er daar erop komen dagen? Geen idee. We hebben geen inschrijving. Als je mee wil lopen, dan kom je hier naartoe. En wij kijken ter plekke naar wat is het aanbod. We bepalen een volgorde. Maar wat het dit jaar wordt, geen idee. Hey, maar qua organisatie, ik zie geen politie, ik zie geen dranghekken. Nee, vroeger wordt dat walen en dan moesten ze dat doorgeven. En dan wordt dat heel officieel allemaal. Maar dat is al misschien al 7, 8 jaar niet meer of zo. Dus de buurman daar riep voorop met de alarmlichten aan. En verder... Lekker leven en laten leven. Precies. Maak er een leuke En dag. ondertussen wordt de trekker nog versierd. Ja, hè? ja, Dat wordt ja. gewoon ter plekke gedaan. En die is ook gepoetst, zie je? Hij is gepoetst, daar wordt versierd, er worden ballonnen geblazen. Mooi. Ja. Dit is wel serieus werk wat jij aan het doen bent, hè jongen? Ja, mooi hè? Wat naaide er nou in? Benzine. Oh, dus jij hebt een hele belangrijke taak, Ja, uiteindelijk wel ja. toch? Zonder benzine, hè? Geen optocht. Ik heb ook een vraag, maar wijs op, doe meer het aggregaat of doe zelf? Ik denk echt. Dat denk ik ook. Hey jongen, morgen je gewoon met dat beer op de straat gewoon. Dat is er niet te geloven. Je kent dat nog eens, allemaal mensen.
Wat moest je dan doen als verkeersregelaar zo'n beetje? Ja, zorgen dat het verkeer niet in de optocht terecht komt. Ah, dat is belangrijk. Anders een beetje omleiden. Maar beste van dorp of niet? Ik ben van het dorp. Oké. En ik zit niet bij de carnavalsvereniging, maar elke vereniging die hulp nodig heeft, ben ik aanwezig. Oh, dus bij iedereen? Bij de voetbalclub? Of bij de... Voor vaar, overal waar hulp nodig is, Oh, geweldig. probeer ik te En helpen. wie bedanken ze zich dan? Ja, gewoon door te bedanken. dan Door zeggen we te bedanken, dankjewel. dankjewel te zeggen, ja. Nou, dankjewel. Ja. Nou, namens iedereen en de ganse optocht en Ja. de ganse Jobbik, Wie bedankt. al aankomt, zijn we hem van de carnaval bijvoorbeeld al dank. Kijk, dat Dus- is al fijn. Dat is ook Ja, ja. Zo wel meteen omgegaan hier, Ja, Jobbik. Nou, ja, dat is precies. fijn. Leuk. Dat is leuk, ja. Oké, daar gaat hij. 3. En dan mag je ook daarna nog trekken, hè? Waar moet ik aan trekken? Je hebt nog een koordje, moet je Oké. optrekken. Helemaal goed. Dus die omhoog en die dan omhoog. trekken. Ja, wel aardig. Nou, kom maar. Nou, begint toch wel echt benieuwd te werken. Kom, we gaan kijken, lieveke. Kijk Bart, Rob heeft het gehaald. En ook Jan is net als alle voorgaande edities weer van de partij. En na dik een oor zit de optocht in Jobbik erop. In totaal worden er, het zo moeten zijn, 11 deelnemers. Samen met het prachtige weer en het enthousiaste publiek kan ze wel spreken van een groot succes. De optocht was al klein, Bart, maar het vervolg is volgens mij nog kleiner. Want we zijn dus niet onderweg naar een festival in een tent of een plein, zoals we al eerder deden. Maar we gaan naar een kroeg waar jij wel eens komt. Zeker, Christel. En zelfs mijn familie is er. Wow, dat vind ik echt tof. Want het is wel de lesten, hè. Dus it better be good, Bartje. Nou, geloof me maar, lieveke. Dit wordt lachen. Hey Bartje, jouw Ja, hometown. dit is Helen, hè. Dit is Heerlijk. Pancratiusplein. En hier ligt Pelt, Ja. Café Pelt. En daar is de stinkszitting vandaag. Kijk hier. Vandaag geopend voor echte stinkers. Nou, hoppatee, naar binnen dan. Fijne tijd. Hup, En ga jij net maar op eerst. tijd. Ga jij maar eerst. Met je Brabantse sjaal. Ja, maar dat kunnen we hier toch wel ophouden, hè? Zeker, joh. Hup. Gooi je wat erin. Kameraden! Soldaten van de anarchie, trouwe stinkers. Het is weer zowijd. Stinkers, hou je vast, maak je klaar voor ons boekbeeld. Mirjam Holland! Jam, doe met ons geluk. Nu ik het zo zie, heb ik wel ietsjes meer uitleg nodig, Bart. Want het is voor mij moeilijk te verstaan. En ik zie ook veel pikants aan de muur. Snap ik. Kijk, die posters horen bij het thema. Vaak hebben ze een randje, omdat de inhoud ook overal tegenaan en sjoert. Want geloof me maar, iedereen komt hier aan de beurt. Dat zijn lokale bekenden, zoals de oude en de nieuwe kroegbaas. Maar ook BL'ers zoals Huub Stapel en Babbie Graf. Maar een stinkzitting hult vooral een spiegelveur. Vul dich vooral niet meer dan een anger, want de best aan de beurt. Zo wie presentator Mike zelfs zijn eigen heilige vastelovensvereniging de Wingbulen niet spaart. My trieste. Ons nu met kapjes, gewichtig aan het wrak. De koningen van carnaval, de vastelovens is kak. Kak. Want de mensen wat ik niet snappen, Mike. Nee. Doe best dus bij de Wingbulen, hè? Ja, precies. Maar eigenlijk is het heel erg anarchistisch, hè, de Ja, stinkszitting. enorm, Maar ja. toch best hippie. Waarom? Ja, waarom? Ja, dat is lastig uitleggen, weet je. Maar goed, ik vind toch echt wel tot voor een beetje gezapig zijn bij de Wingbulen. Hè? Ja.
En de Limburgse carnaval, dat is natuurlijk meer wie alleen maar dat geëikte allemaal van die verenigingen. Het moet een beetje chaotisch zien. Dat maakt helemaal niet uit of je een capje op hebt of welke rang of stand tot je hebt. Het moet gewoon lekker gezellig met elkaar zijn allemaal. En de stinksitting is daar een wezenlijk onderdeel van. Om weer dat gevoel van carnaval terug te brengen tot de essentie. Gewoon down to earth. Zeg het ze maar even, Hoe draait het allemaal om in het carnaval in Limburg en ook in Brabant natuurlijk. Want daar werd ook fantastisch. Hoe draait het om, Mike? Hoe draait het om? Om de lol en het samen zijn met iedereen. En de liefde. En de liefde, ja, dat zegt ze goed, hè, Bart. Ja, ik weet het Over wel. anarchistisch gesproken. Ik Wat heb dat ben ook. jij je klein steukertje? Ik vind dat leuk. Jij zit hem gewoon op te steuken om gewoon tegen zijn vrienden. Ja, dat is goed. Ja, Dat is de maar presentator. van Kleine die- anarchist van hem. afgesproken, hè. We hadden afgesproken dat jullie hier mochten komen vanmiddag en mogen filmen en aanwezig zijn. En de ruil daarvoor was tot Bartje eindelijk de stad zou verlaten. En dan, weer terug naar Geleen zou gaan, waar hij geboren en getogen is. Oh, leuk. In Lindenheuvel Heb je was leuk, het toch, leuk hè? gezag, ja. In Oud-geleid. Oud-geleid. Moest ze niet presenteren, de tweede helft begint. Ik ben zo froh dat er al bij zit. Ik ben van Heerlen. Daar ben ik stolz op. De tijd dat virus de overschaamde is vergangen. Wir bouwen keks, hey. Ja, wat dan nog, man? Wir laten zien wat hij in Heerlen kan. Yo, daarom zit hij op de stingsitting. Echt. Met echt. En dicht. De allerlaatste stingsitting. Wo du stinkst en du stinkst en 4 stukken mee. Waar ben ik terechtgekomen? Stink komt van de Duitse Stinksitzung eigenlijk. Ja, dus Stinksitzung. Wat is dat eigenlijk, een Stinksitzung? Ja, dat wist ik niet. Want even voor men, ik heb al verschillende mensen gezien. En jullie zijn één vaste groep die allerlei losse acts doen. Ja. Dus het is niet zo dat er allemaal mensen zich op kunnen geven. Jullie zijn een gezelschap. Ik mag er niet bij bijvoorbeeld. Ik zeker niet. Oké, Maar want zijn broer wel, die is leuk. ja, die zit bij de Die is band. wel echt leuk. Die is ook echt leuk. Ja. Die is echt leuk. Mijn broer is echt leuk. Ja. Nee, dank. Maar het zijn allemaal korte sketches. Ja. Ja, het gaat nergens over eigenlijk. Maar het is wel allemaal bijna alle heerlijk gerelateerd. Ja. Specifiek voor heerlijk. Je kunt het ook niet uitleggen. Dat kan ook niet. Nee. Ja, Shelle Zever, denk ik. Ik weet het niet. Ja. De combinatie van de band en De magie, denk ik, hè? Ja, dat is wel echt magie En tussen. dat ook nergens over geeft misschien. En het is altijd de laatste keer. Waarschijnlijk nu ook, nu jij hier bent, Christel en Bart. Het is de laatste keer. Ik weet eigenlijk wat zeker. Bijzonder dat we er nog bij zijn. Dus eigenlijk. Zeker. Maar ik maak me zo langzamerhand wel een beetje ongerust over het vervolg van het programma. Want die sjaals, die ken ik ergens van. Ja, maar dat Bruusje liep eerder op een de laat dan een stork. Ja, de stinksitting doet zijn naam eer aan. Ik ruik onraad. Nou, Christel, ook bij mij wordt het nu een beetje warm onder de vuurt. Misschien zoeken ze jou. Nee. Ik ben de echte. Ja, Daar is ze. Daar is ze. Ja, dat zou je. Ja, dat zou je. Geef ik even de microfoon. Ja, leuk. Ja, dit en daar. Ja, leuk. Ja. Hé, wat leuk, Christel. Ik kom mee aan het doen, man. Ja, ik ken die mensen allemaal, ja. Ja, die ken ik alweer, die mensen. Ja, echt leuk. Hé, zullen we gaan leuks doen? Ja, leuk, hè. Ja, ik zag goed, papa en man, die zitten daar, ja. Ja, echt leuk. Hé, joepie. Zeg Bartje, en dan hebben ze nu ook nog dat programma, hè, met Omroep Brabant en met Alleen, hè, samen met Christel de Laat. Nou, Christel, heb ik te veel gezegd? Zeker niet, Bart. Echt. Ik pies in mijn broek. Maar wist jij dit? Ja, ik wist het dus niet, hè, maar goed. Even stilzitten, beetje knippen en sharen dan maar. Ja, leuk. Ja, ik ga maar heen. Hé, Alleen en Omroep Brabant. Echt leuk. Zing! Boem! Pa! Zing! Boem! Pa! Maar doe even die ding. Ja, Klaar met dat gezeik, hè? Klaar met dat gezeik, Ja, hè? sorry. maar Christel, Ja. Christel, lieve schat, wij kennen jou natuurlijk in Heerlen helemaal niet, hè. En we weten natuurlijk wel over Brabant een paar dingen. Ja, worstenbroodjes. Echt, worstenbroodjes. Worstenbroodjes. Leuk. Dus,
Wat hebben we hier vanmiddag eigenlijk staan, Mirjam? Ik weet het, is het een Limburgs-Brabants? De twee boekballen van het carnaval. Ja, lekker. Ja, lekker. Er is maar één boekbeeld. In Brabant. Mijn persiflage is trouwens goeie vriend Geert, die samen met Boukje ons neerzet als boegbeelden van de Vasteland. Leuk, hè? Hoe met zoals op het podium zitten om mich er vervolgens gelijk weer vanaf te stampen, want Beppie kunt Limburg vertegenwoordigen in deze battle. Ja, Beb, de bühne is voor dich. In de Nemo wil ik niet met die. En dan zweef ik met die door de Nemo, door de zevende Nemo met die. Hoshé! Hartstikke leuk, ik ben blij dat je hier gekomen bent. Maar je was fantastisch. Nu is Brabant aan de beurt. Ja, daar komt hij aan. Stingman, komt iedere kans, hè? Hebt u er ook liedjes? Hey, en Brabant wint trouwens. Voor wat waard is. Oh, wat een toffe avond was dit, Ja. Bart. En jij leek spot on. Het was echt fantastisch. Het is een beetje jammer, ja. Een beetje ongemakkelijk was ik wel. Nee, maar je moet eigenlijk gewoon zien. Kijk, ik heb een carnavalswagen Ja, en gehad wat in de voor een? afgelopen Godsamme seizoenen. zeg. En jij bent afgezeken. Vind je dat gelijk? Ik weet niet hoor. Maar het was wel weer een leuk seizoen. Hè? Oh, het was fantastisch. Maar als ik zo terugkijk naar al die seizoenen. En dan denk ik, ik ben nog niet klaar. Ik wil jou nog steeds een keer een grote optocht laten Ja, we zien. zijn ook nog altijd niet bij CV de Votor geweest. Nee, we hebben eigenlijk nog te veel om te gaan doen. Ik zat te denken, hè. Ja? Als we die sjaal nou eens even gewoon... Ik ben een beetje klaar met die sjaal ook. Ja, Precies door jij midden. krijgt een halve van Brabant, krijg ik de helft van Limburg. Ja. Zullen we dat doen? Zullen we het doen? Hier zijn we met z'n allen en zie nog lang niet klaar. Vastgelopen carnavallen, de hoogmis van het jaar. Het is zo weer. Ben je nu een halve Brabant? Nou, ik vind dat wij hebben laten zien dat Brabant en Limburg... Dezelfde liefde. Ja, hier, deze dan ook. Die Helemaal ellendige goed, sjaal. vast midden. Helemaal goed, komt-ie. En ik ga met heel veel trots deze aan elkaar maken. En Bart, carnaval, dat vierde in het zuiden. Onder de rivieren. Precies, onder de rivieren in het zuiden. Van het land, op trotse dag de nieren, samen hand in hand. En we zwaaien en we zwieren van de plein tot aan het café. Onder de rivieren zijn we allen, zingen we allen met een zachte En elkaar. Aan elkaar. Zo, Bartje, fijne vastelavond, jongen. Jij ook een fijne carnaval, schat. Helemaal goed, kom. Onder de rivieren.